merrie is Omer en de moeder is Lotte B. van den Oesterhoeve, een ster sportmerrie van Taken. Gefokt en in eigendom van Pieter Okkema. Rubriek 7a is een rubriek van 7 jaar en oudere stermerries die dit jaar een veulen gezoogd hebben. We hebben er in deze rubriek eentje. Vier tot en met 6-jarige stermerrieën. 113 voor de jury. Lies Birkemoze, ster dubbel A. De vader is Omer 493. Moeder Neltje F. en die is van Jasper 366. Fokker Lisbeth Schacht Schabel in Teacup. In eigendom bij Zomerstaten BV in Mijnsherenland. Omer maal Jasper. Heel veel beelden van hier. Dat kijk je net wat mij dan niet op te slikken voor jullie. Hey! Kom binnen. Terug. Is het zo? Dan mag je hem even opstellen, Agen, hier voor de jury. Omdat er 1 in de rubriek is, zullen we deze merrie ook meteen bespreken. Dan geef ik het woord aan Sabine Zwaga. Ja, een hele goede morgen op de 4e dag alweer van de centrale keuring. In deze baan keur ik samen met collega's Piet Bergsma en Popke van der Meulen de 7 jaar en oudere ster- en kroonmerries. We zijn begonnen met catalogus nummer 153. Is een 7-jarige ster sportmerrie. Merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft. Die daarbij iets lichter in de hoofd-halsverbinding mag zijn. Ook een langgelijnde merrie met een goede bovenlijn. Een lang kruis. Die misschien iets minder hellend mag zijn. De romprichting kan iets opwaartser. Merrie beschikt over correct beenwerk, goede standen en goede kwaliteit. De merrie stapt met veel lichaamsgebruik en resoluut. In draf heeft ze een heel krachtig achterbeengebruik. Zou ze misschien het voorbeeld nog iets verder mogen uitleggen. Deze merrie die, is al sport en die wordt vandaag kroon verklaard. Gefeliciteerd. Dankjewel, Sabine, voor de uitleg. Rubriek 7a, 7 jaar en oudere stermerries. Ela Lotte van den Oesterhoeve. Vandaag definitief kroon verklaard. Was al ster en sport A. Fokkers eigenaar, van harte gefeliciteerd. Dan gaan we in deze rubriek, deze baan 1 verder met de rubriek 7b. 7 jaar en oudere stermerries. En de eigenaar is Ineke van der Meulen Haasma uit Bolsward. Geboren op 1 juli 2015. Bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries 114 voor de jury.
Maaike van het Kemke, sterdochter van Tiemen 503, geboren op 17 april 2020. Verwantschap 18%. Moeder Geertje van het Kemke. Moedersvader Jensen 432. Fokkereigenaar M.J. Friese in Nede. Ja, motordief. Ja, moet ook. Nee, maar moet ook. Nee, maar moet dat het zo gaat. Deze hier voor ook. Dit ding. Ja, dat deze voor afgerekend op zich. Ja, nee, maar. Ja, positief. Ja, als je op de grond raakt, dan ben je afgaan. Het komt er niet met veel te zeggen. Ja, dan gaat het toch niet in een klaarmaken. Ja, dat wil ik. Oh, stilzetten. In baan 1 zijn we begonnen met de rubriek 7b Zeldzicht. 4 keer Duitsen. (115) bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Noraline van de Ketting, ster triple A, geboren 20 mei 2020, verwantschap 18.3. De vader is Mathies 504, de moeder Ranilien C. van de Ketting, sterpreferent dubbel A. Moedersvader Duitse 24, Fokker L. Spannenburg in Bokstel, eigendom W.E. Lokhorst in Ederveen. En deze Noraline van de Ketting behaalde een hele nette totaalscore in de ABFP-test van 79 punten.
Lekker in, maar. (112) Gesine van Oostenburg, ster dubbel A, geboren op 20 maart 2018, verwantschap 18.6, schofthoogte 1,65. De vader is Almin 469. De moeder Ursula van de Alde met de Mote, moedersvader Beert 411. Fokker-eigenaar A. de Hoek in Drachter Compagnie. (77,5 punt voor de IBOP. Alwin keer Beert. Hier de eerste voorlopige opstelling, 114, 115, 113 en 112. Die zal straks worden toegelicht
door mevrouw Corrie Terpstra, die samen met inspecteurs Manuel Gasseling en Jan Hellings verantwoordelijk is voor de beoordeling in deze groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. De jury is eruit. Ik geef met alle genoegen het woord aan de woordvoerder Corrie Terpstra. Goedemorgen, hier de uitslag van onze eerste rubriek 6a, 4 tot 6-jarige stermerries. Voor eventuele kroonverklaring. Mijn collega's vandaag zijn Manuel Gasseling en Jan Hellings. De eerste groep van 4 merries is terug. We beginnen met de uitslag van nummer 114. Een hele langgelijnde jeugdige merrie met een lange hals, mooie hoofd-halsaansluiting, is goed in de bovenlijn. Is correct in het beenwerk, ook van goede kwaliteit en correcte standen in het beenwerk. In de stap laat hij veel buigingen in het achterbeen zien, ook een goede losgelatenheid en souplesse. In de draf laat deze merrie heel veel techniek zien, heel veel buiging in het achterbeen. Ook kan goed schakelen, loopt ook mooi in balans in de draf. Deze merrie heeft nog geen IBOP of ABFP gedaan. Een merrie die met heel veel kracht en buiging in het achterbeen loopt. Wel iets meer oprichting in draf zou mogen hebben, maar wel heel veel schakelend vermogen heeft. Deze merrie heeft een IBOP-test gelopen van 80 punten. Ook voor deze merrie een kroonverklaring. Dan nummer 112, een langgelijnde merrie die iets rijker in het rastype mag zijn. Iets opwaartser in de bouw mag zijn. Wel een hele lange hals heeft, ook een goede bovenlijn, erg sterke bovenlijn heeft. Is iets hellend in het kruis. Is voldoende qua kwaliteit in het beenwerk. In de stap is ruim en actief, maar zou iets meer kracht vanuit het achterbeen mogen laten zien. In draf maakt ze wel veel ruimte in de pas, maar zou iets meer souplesse en lichaamsgebruik mogen laten zien. Voor deze merrie vandaag geen kroonverklaring. Eigenaar gefeliciteerd met deze mooie rubriek kroonmerries. En de eerste 2 gaan mee naar het kampioenschap. Dat zijn nummer 114 en 115. Dankjewel, mevrouw Corrie Terpstra. Zoals ik zei, samen met Jan Hellings en Manuel Gasseling, alle 3 deel uitmakend van onze inspectie van het KFPS, verantwoordelijk voor het keuren van deze eerste groep. 2 paarden dus terug vanmiddag voor de kampioenskeuring. Aan kop 114 Maaike van het Kemke, de Tiemenmaal Jensen van MJ Friese in Nede.
Dan 115 Noralien van de Ketting, Mathies keer Deutschen van W.E. Lokhorst in Ederveen. En die zien we dus vanmiddag terug. In baan 1 draaft rond nummer 159, Braga S. van den Noet. Een ster AA Mary van Pier. De moeder is Elke van Sinada, een ster preferente Mary van Tjerk. De fokker-eigenaar is Superda uit Sint-Nicolasga. Nummer 159 in baan 1 bij de 7 jaar en oudere stermerries. Dat ben echt liefhebbers. Ja, dat zei ik altijd. Dat ben ik gewoon liefhebbers. Zorgelijk. Dan is ik maar helemaal naar. Even de stiltjes, Tweede groep 4 tot en met 6-jarige stermerrien. 121. Chiara van Zomerstaten, ster AA. Geboren op 12 maart in 2019, verwantschap 17,85. Schofthoogte 1,67 meter. Voor het vaderschap tekent de sportelite AAA hengst Johannes 484. Moeder Tiara M., de sterdochter van Wikke 404. Fokker Zomerstaten BV in Mijnsheerenland en in eigendom bij Cor van Engelenhoven in IJzendoorn. Met een hele nette IBOP-score van 77,5 punt. In baan 1 hebben we dan ook de laatste nu in de baan rondstappen van nummer 157. Daarna gaan we deze rubriek 7B, 7 jaar en oude stermerries, op tal zetten. Dus toen zei nee, ja, maar komt het maar recht. Dus toen kwam ik nou, ik ben even in de straat. Hij zei, ja, maar ik dan net, omdat ik niet ben, dat iedereen wel. Hij zei, bellen maar, hij doet het wel. Ik zeg, hij? Ja, de eerste man heeft, die was al even lachen. Ik kan lekker in de normale koffie aan. Ja, dat is toch mooi. Ja. Nou, we hebben gewoon even een muksje en maar eerst in een barrel doen een muksje en toen aan een barrel. Hier zijn binnengaan. Ja. Martin mooi aan het zien, Martin mooi aan het zien. En mij niet mooi, hè. Superleuk dus. Baan 1. Ze stappen rond en ze mogen zo halt houden en dan geef ik het woord aan Sabine Zwaga. De fokker, eigenaar van 117, D. Vaatstra van der Ploeg in Oudega met een imponerende score van 87,5 punt voor de IBOP. Ja, we zijn hier begonnen met de tweede groep 7 jaar en oudere stermerries. En voor ons opgesteld staat catalogus nummer 154. Is een merrie die ruim voldoende rasuitstraling heeft. Merrie die lang gelijnd is. Die iets opwaarts in de romprichting zou mogen zijn. Merrie beschikt over voldoende droog beenwerk, grote hoeven. In stap zet de merrie het voorbeen goed weg. In de draf toont de merrie een mooi gebruik van het voorbeen. Voldoende afdruk. De bewegingsafloop zouden we iets correcter willen zien.
Deze merrie wordt helaas geen voorlopig kroon. Daarbij zou ze in alle onderdelen wat meer mogen overtuigen. Gaan we verder met catalogus nummer 159. Merrie met veel behang. Merrie die grootramig is. Merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Heeft een sterke bovenlijn. Het beenwerk is voldoende droog. Achterbeen is een fractie sabelbenig. De merrie stapt met voldoende ruimte en voldoende tact. In draf heeft ze ook voldoende zweefmoment. Veel ruimte, goed achterbeengebruik. Goede eerste premiestem merrie. Maar voor kroonverklaring leggen we de lat net iets hoger. En ook zij voldoet niet aan die lat. Dan gaan we verder met catalogus nummer 157. Een hele royale, grootramige merrie met een hele mooie voorhand, een lange hals. Hoofd zou een fractie sprekende mogen. Merrie zou ook iets geslotener in de bovenlijn mogen zijn en het kruis mag wat meer lengte hebben. De stap had de merrie wat spanning en zou ze meer gelijkheid van passen mogen laten zien. In draf heeft de merrie voldoende houding. Dankjewel voor deze presentatie. Ook geen kroon of voorlopig kroon. Dan komen we bij catalogus nummer 155. Het is een hele sierlijke merrie met veel behang en heel veel expressie in het hoofd. Merrie die in bouw iets royaler geleid mag zijn en vooral sterker in de bovenlijn mag zijn. De stap is actief, alleen zou meer gelijkheid van passen mogen laten zien. De draf heeft voldoende zweefmoment en tact. Ook deze merrie bedankt voor de presentatie, maar geen promotie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 158. We hebben merrie met een sprekend hoofd. Met een fraaie halsvorm, waarbij de halsrichting wel iets verticaler mag zijn. Merrie heeft een goede kruisligging. Zou iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. Ook is het voorbeen wat hol gesteld. En ook de voorbeenstand zou wat correcter mogen linksvoor. In de stap mag de merrie wat meer overtuigen. Ook in draf zou ze wat meer ruggebruik mogen tonen. Dus hele mooie eerste premie merrie wederom. Geen promotie. En dan besluiten we met catalogus nummer 156. Merrie die voldoende rasuitstraling heeft. Misschien iets royaler erin kan zijn. Die evenredig gebouwd is. Die een sterke bovenlijn heeft. Die een lang hellend kruis heeft. Royale hoeven. Het beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit zien. In stap zouden we graag wat meer gelijkheid van passen zien. En in draf wat meer ruggebruik. Ook dankjewel voor deze presentatie. Ja, een hele rubriek eerste premie stermerries. Helaas geen promotie, maar wel bedankt dat jullie hier aanwezig zijn. En dit is een mooi podium om deze merries te presenteren. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze 7 jaar en oude stermerries. Volgens mij hangen de linten eraan en wachten we even tot de lintendame de baan verlaten heeft. Samen met bestuurslid Wim Bak. Dan gaan we over naar de herenronde 7 jaar oude stermerries. Uit deze groep zien we dan ook geen paarden terug voor de kampioenskeuring. Kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Die merries worden geselecteerd uit de voorlopige kroonmerries. 7 jaar en ouder die vanmiddag in de baan komen. Daar komt het kampioenschap 7 jaar en oudere merries uit.
Eppinga in Nijen-Meerdum. En een IBOP-score van 77,5 punt. Ja, dat is zo leuk. 207 staat opgesteld in baan 1. Vrouwtje van de Pankhoeken. Johanneskeer Ulbert. Gefokt in een eigendom van Leijendekker. Nummer 207 staat niet in het programmaboekje, is een bijschrijving. Vrouwtje van de Pankhoeken. Johanneskeer Ulbert. Gefokt in een eigendom van Leijendekker. Want dit is afdeling. En dat is niet de kant op de Hoi, hallo, goedemorgen. Straks al langer. Heel bekend dat Willem de Ster. Ja. Ja, nou zeg je. Ik heb nu zo'n kering uit, ja. Oh, spanning hè, dan op plaats. Maar dat vind ik wel gaaf. En nou denk ik het moet, ik denk dat ik anders win. Ik had voor mij de Hendrik gehad zelf. Misschien wel even langs. Ja, misschien zou het al geweest. Als je valt in dat ding, dan denk ik, oh nee, dat nog wel. Nee, dat ja. 60 staat opgesteld in baan 1. Fibi SR, een stermerrie uit Pier. Chantal SB is de moeder, een stermerrie uit Feitse. De fokker-eigenaar is Ina Reuter uit Lukau. Nummer 164 staat opgesteld in baan 1 bij de 7 jaar en oudere stermerries. Al ik ken het niet door. Nee, dan had hij een bij. 116. Harmony Lady Stella E.T. Ranch. Hele welluidende naam voor de stermerrie. Die is geboren op 23 februari 2018, verwantschap 17,64. Dus hoofdhoogte bedraagt 1,62. De vader is de sportelite AAA hengst IJzer 489. Moeder Rechtse R, ster preferente prestatiemerrie van de hengst Sjaard 320. Fokker-eigenaar Tina Schneider in Engelbach. Met een IBOP-score van 72 punten. Zit hier al in of? Ik zie eens weer ook op, Ik
Welkom op deze schitterende dag, de laatste keuringsdag van de Centrale Keuring 2024. Gisteren buitengewoon geslaagde vrijdag met elkaar beleefd met prachtige resultaten bij de 3-jarigen die gisteren zijn gekeurd. Een buitengewoon geslaagd sportmatinee gistermiddag. En ook vandaag, naar het zich laat aanzien, een hele mooie dag met mooie omstandigheden. Het zonnetje erbij, heel aangenaam hier op deze fantastische locatie in de Friese Zuidwesthoek. En we hopen dat u geniet van al hetgeen wij vandaag aan u mogen presenteren. Vanmiddag in het middagprogramma ook een aantal bijzonderheden. Kampioenschap Friese tuigpaarden Merks voor de Sjees. En uiteraard gaan we onderweg naar het absolute hoogtepunt van deze 3-daagse keuringsmanifestatie. Het aanwijzen van de nieuwe overall kampioen van de Centrale Keuring 2024. (120) Ina S.G. Ster A. Geboren 9 juni 2018, verwantschap 18,49, hoofdhoogte 1,64 meter. Vader is Albin 469. De moeder Vardouw S.G. Ster en prestatie. Moeders vader Jasper 366. Fokker S. Gilliam in Hennaert en in eigendom bij Pietie van den Berg in Slappeterp. Ik ken dat samen. Nou, dan moet je gewoon een beetje in herhaling maken. Ja, dat ik denk, ja, dat is ook niet waar. Maar Lucas is zo goed. Maar net een mooi maakt shirt op, dus zeg ik ja.
119. Imre SR, sport triple A. Geboren 2 mei 2018, verwantschap 17,8, schofthoogte 1,68 meter. De vader is Menne 496. Moeder Veerle SR Kroon, sport triple A. Famke B. van G. Blauwendraad uit Amersfoort is 165 aanwezig. Oh ja. Ja, ja, dat is, ja. Ik heb hem niet meer die. Ja, maar hij is faithful in een mooie glas. Alleen heb dat een kerk en oh ja. Ik hoor net dat nummer 165 niet aanwezig is. Ja, wat lief!
De jury is eruit en voor een toelichting bij de plaatsing van deze tweede groep sterrenmerries geef ik met alle genoegen het woord aan mevrouw Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. De uitslag van rubriek 6b, de tweede groep 4 tot 6-jarige stermerries. We hebben 7 paarden terug in de ring. Nummer 117 die gaat naar de nakeuring. De uitslag van nummer 119. Merrie met een goede rasuitstraling met een lange, iets horizontale hals. Merrie die heel correct is in de bovenlijn, ook een goede schouderligging heeft, ook lang kruis. Het beenwerk is fijn en heeft een goede kwaliteit, is wel iets gehoekt in het achterbeen. Merrie laat een hele ruime en actieve stap zien, ook een stap met een heel goed lichaamsgebruik. Merrie die draaft heel erg opwaarts met heel veel kracht vanuit het achterbeen, laat ook heel veel balans zien, kan ook schakelen. Het is ook een merrie die een hele hoge IBOP-score heeft gehaald. Deze merrie wordt vandaag kroonverklaard. Dan nummer 121. Een hele jeugdige, moderne merrie met een hele luxe rassenuitdrukking. Heel evenredig gebouwd. Merrie met veel front, een goede schouderligging, ook een goede bovenlijn. Heeft hard en fijn droogwerk, ook goede hoeven. In stappen laat hij Door bij baan 1, want we hebben nog een aantal rubrieken te keuren. en de daarmee... eerste 2 geplaatste merries krijgen een uitnodiging voor de kampioenschap. Dan gaan we direct door in baan 2 met 7 jaar oude sterrenmerries. En daarbij geef ik het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Voor ons, het duurde eventjes, maar voor ons staat opgesteld, op kop geplaatst. U zag, de merrie is van plaats 3 naar plaats 1 opgeklommen. Het is een heel correct gebouwde merrie, die heel degelijk gebouwd is. Merrie met een voldoende bovenlijn, goede kruisligging, voldoende droog beenwerk. Merrie die opvalt met een hele actieve, krachtige stap met veel lichaamsgebruik. In draf toont de merrie ook voldoende tact. Met een krachtig achterbeen, zou voor het mooie misschien het voorbeen nog iets verder uit mogen leggen. Deze merrie die heeft reeds een test gedaan van 81 punten. En dat maakt dat deze merrie kroon wordt verklaard vandaag. En tevens wordt deze merrie uitgenodigd voor de modelverklaring. Op de tweede plek, catalogus nummer 164. Eveneens een correct gebouwde merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Merrie met een royale schouderpartij, goede bovenlijn. Een lang kruis die misschien een fractie hellend is. Merrie heeft droog beenwerk, heeft royale hoeven. De stap is ruim en taktmatig. In de draf toont de merrie veel souplesse, veel tact. Opwaarts, mooi op eigen benen. Deze merrie heeft nog geen test gedaan. Deze merrie heeft ook geen veulen gehad nog in haar leven. Dus vandaag is het voorlopig kroon. Ja, dat is heel wat. Catalogus nummer 162 is een voldoende langgelijnde merrie met een edel hoofd, voldoende bovenlijn. Kruis zou misschien wat meer lengte mogen hebben. Merrie beschikt over keihard beenwerk. De stap is wat voorzichtig, maar heeft voldoende tact en ruimte. In draf maakt de merrie veel goed, met veel schakelend vermogen, veel balans en veel souplesse. Deze merrie die heeft een test gedaan, maar die is nog niet voldoende. Deze merrie wordt wel voorlopig kroon verklaard, zodat ze het alsnog om kan zetten in een definitief predicaat. Oh, ze is sport. Ze wordt dan inderdaad kroon. Gefeliciteerd. Ja, klopt. Catalogus nummer 163 is een 7-jarige merrie die eveneens langgelijnd is, die stoer de wereld in kijkt. Merrie met een goede bovenlijn, goede kruisligging,
Hard beenwerk, de stap is actief en voldoende takmatig. In draf toont de merrie voldoende houding en balans. Deze merrie heeft zowel een voldoende test als het sportpredicaat en mag daaraan vandaag het predicaat kroon toevoegen. Gefeliciteerd. Ja, hier ligt dan de scheidslijn. Catalogus nummer 161 is een merrie die een sprekend hoofd heeft, ruim voldoende rasuitstraling heeft, in de bouw iets sterker mocht, in de aansluiting rug, lenden en kruis. Het kruis is ook, zou wat meer lengte mogen hebben, wat minder hellend mogen zijn. Het heeft fijn beenwerk, zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. In de stap zou ze wat meer gelijkheid van passen mogen laten zien. De draf heeft voldoende techniek en zweefmoment. Hele mooie eerste premiester merrie, bedankt voor de presentatie. En tot slot catalogus nummer 207. Merrie die als ze voor je staat heel veel rasuitstraling heeft. Een heel correct gebouwde merrie. In beweging was ze vandaag helaas overtuigend, dus onvoldoende om promotie te maken. Maar qua exterieur een hele mooie rasvertegenwoordiger. Eigenaren, gefeliciteerd met de resultaten. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze groep 7C. Op kop geplaatst nummer 166 Kroon en een uitnodiging vanmiddag voor de modelverklaring. En uit die groep modelverklaring, daar nodigen we de kampioenschappaarden uit voor 7 jaar en ouder. 164 kroon geworden, 162 kroon geworden, 163 kroon geworden, 161 en 207 natuurlijk. Ontzettend bedankt voor de deelname. Prachtige mooie eerste premiestermerries. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd en we gaan in deze baan verder met de kroonmerries. Hiernaast inmiddels voor de jury rubriek 6C, eerste 124 Jaakje van Wetterzicht. Een sterdochter die geboren is op 19 april 2019, verwantschap 18,13, schofthoogte 1,61 meter. De vader is Uldrik. 29 Nieske van de Heermar. Ster A, geboren 5 mei 2020, verwantschap 18,0, schofthoogte 1,66. De vader is Mathies, 504 Sport Elite A. Moeder Tjenke van de Heermar, een kroonmerrie met een A achter de naam. Moedersvader Alke, 468. Bokkereigenaar Meindert de Boer in Koudem. Een mooie ABFP-score van onder het zadel 78 en aangespannen 79 punten. Nieske van de Heermar, Mathies keer Alke.
Een verzoek aan de eigenaren van de rubriek 8a Kroonmerries. Kom graag naar de vooropstelling. We hebben daar geen paarden op het moment. 8a Kroonmerries, graag naar de vooropstelling. De nummers 167 tot en met 171. Nee, het kleurt maar een beetje. Maar dit beeld vrij hier. ...126. Liefke aan den Bovenlanden. Ster. Geboren 27 april 2019. Verwantschap 18,51. Schofthoogte 1,59 meter. De vader is Tiemen 503, Sportelite AAA. Moeder Ariana van Burmania, een sterdochter van de preferente Sportelite. Hengst Jasper 366. Fokkereigenaar Nap van Eyck in Wilnis. 126. Tiemen maal Jasper. Ik vreeg niet, maar we doen het wel niet. Punt 55, schofthoogte 1,62 meter. De vader is de Sportelite AAA Hengst Tiemen 503. Moeder model preferent en AA Pleun van het Lansink. Moedersvader Norbert 444. Fokker M.H. Lohman in Zwichelte. En in eigendom bij M.H. Lohman in Zwichelte en F. Hogeveen in Harlingen. IBOP 75 punten.
Chris, we hebben een nieuwtje voor je. Hij heeft niet wat het is jullie gaat nooit meer, hè? Maar we hebben 24/7 verhaal gehad. Ja, dat is een hoor is. Dat is een hoor is. Nee, ik heb geen ijs. Die komt voor mij. Laat zien. Laat zien. En hoe juist op het linkse bench? Hoe? Ja, de linkse band beginnen er al. Nee, maar altijd anders. Ja, juist, mooi net aan mij. Ik ook leuk. Ja, maar dat is €3 en bounty. ...131. Nine van het Wrightfield. Ster dubbel A. Geboren 3 maart 2020. Verwantschap 17,8. Schofthoogte 1,67 meter. De waarde is Tiere 501. Sport triple A. Moeder Veerle van Schaefer. Een sterdochter van Taken 455. Fokker L. Wiersma in Damboude. En in eigendom bij stoeterij Galloper in Berkel en Rodenrijs. Mooie score ook in de ABFP-test. 81 punten onder het zadel en aangespannen 72,5 punt. Nine van het Wrightfield. Tiende keer Taken.
Jesse. De fokker is D. Dijkstra en familie P. Ozinga uit Sint-Nicolasga. En de eigenaar is Christina Dijkstra uit Sint-Nicolasga. Ik zie helemaal niks. ...128. Mila van de Demro Stables, ster triple A. Geboren 2 januari 2020, verwantschap 18,2. Hoofdhoogte 1,66 meter. De vader Mathies 504, sport elite triple A. Moeder Henneke van de Demro Stables, ster sport dubbel A. Fokker-eigenaren, de Demro Stables in Mierlo. En een hele fraaie ABFP-score van onder het zadel 86,5. De eerste groep kroonmerries vandaag, 7 jaar en oudere kroonmerries. En in deze mooie rubriek op kop geplaatst catalogus nummer 170. Dus een merrie met veel rasuitstraling, een hele mooie voorhand. Merrie die lang gelijnd is en goed in verhouding is. Die voldoende kwaliteit beenwerk heeft, die ijverig en kordaat stapt. En voldoende ruim en krachtig draaft. Deze merrie nodigen we uit voor de modelverklaring. Catalogus nummer 168 is een merrie nog met veel jeugduitstraling, met een sprekend hoofd die correct gebouwd is, voldoende bovenlijn. Kruis zou misschien iets minder hellend mogen. In zijn algemeenheid zouden we graag iets meer voorbeenlengte zien.
En ook in de stap mag ze iets meer overtuigen. In draf heeft ze mooi gebruik van het voorbeen, vertrekt ook goed in de hoeken. Ze krijgt geen uitnodiging voor de modelverklaring. Daarbij zou ze iets opwaarts gebouwd mogen zijn en iets meer mogen overtuigen in de stap. Catalogus nummer 171 is een royaal ontwikkelde merrie die lang gelijnd is, die misschien iets sterker op de lendenen mag. Het kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Heeft voldoende droog beenwerk, royale hoeven. Stapt actief, maar bij het rondstappen net mag ze soms wat meer gelijkheid van passen maken. De draf heeft een goede techniek, maar heeft ze veel tempo nodig. Deze merrie is een hele mooie kroonmerrie, maar ook geen uitnodiging voor de modelverklaring. Dan catalogus nummer 167. Dat is een merrie die uitblinkt in rasuitstraling, hele fraaie voorhand, veel behang, veel expressie in het hoofd. Merrie die ook voldoende hoogbenig is met een sterke bovenlijn. Merrie beschikt over hard beenwerk. De voorbeenstand zou correcter moeten voor aanwijzing. En in de stap zou ze ook iets meer mogen overtuigen. In de draf toont ze veel afdruk en veel kracht. Maar er is geen uitnodiging vanwege stand voorbeen en de stap. En tot slot catalogus nummer 169. Eveneens een hele mooie kroonmerrie, lang gelijnd, hoogbenig, veel front, kijkt helder de wereld in. Merrie die iets sterker in de verbindingen mag zijn en die je stap even iets meer mag overtuigen. Ook in draf wel een mooi gebruik van het voorbeen, maar zou erbij meer in verbinding mogen blijven lopen. Bedankt voor de presentatie. Een hele mooie groep kroonmerries, 1 uitnodiging voor de modelverklaring. Maar een hele grote groep mensen, jullie behoren bij de top van Nederland. Dus bedankt dat jullie hier waren. Dankjewel Sabine voor de uitleg. En inderdaad een hele mooie groep merries. Bedankt voor de deelname. En natuurlijk zien we vanmiddag nummer 170 dan nog weer terug voor de modelverklaring. Volgens mij de linten zijn geplaatst door het bestuur en door de lintendame. Gaan we genieten van een mooie ereronde. En hier ook het laatste paard uit deze rubriek 6C. 130, Madame van der Marne, Ster. Geboren 11 maart 2020, verwantschap 18,7, schofthoogte 1,63 meter. Vader Johannes 484, sportelite AAA hengst. De tweede groep kroonmerries. Tirza van Jensjesplaats. Kroonsport AA merrie. Vader is Michiel. Moeder is Trinsje. Kroonprestatie AA merrie. Gefokt. En in eigendom van M. de Groot uit Hilaat. Nummer 174. Terza van Jensjesplaats. Michiel keer Rendert. In baan 1. De voorlopige volgorde, rubriek 6C. 124,
128, 126, 129, 125, 130, tenslotte 131. Ik herhaal 124, 128, 126, 129, 125, 130 en tenslotte 131. Terwijl de groep nog eventjes netjes rondstapt, geeft dat ook de jury nog een ogenblik om die paarden ook nog even in groepsverband te zien rondstappen. Waarbij sommigen wellicht wat ontspanner gaan rondstappen en wellicht dat dat nog consequenties krijgt voor een eventuele verschuiving in dit voorlopige klassement. Eerst komt DVD, de materiaal. En dan gaan we natuurlijk zo dadelijk via het commentaar van mevrouw Corrie Terpstra ook horen over nog paarden een graadverhoging tegemoet kunnen zien. Ofwel een voorlopig of een definitief kroonpredicaat. De spanning stijgt langs de kant. En uiteraard ook binnen de piste voor de heren trainers en voorbrengers op het moment supreme van deze groep 6C, 4 tot en met 6-jarige stermerriën. De crème de la crème van het afgelopen keuringsseizoen. Deze merrie heeft een ABFP-test gelopen van 86,5 punt, dus een triple-A-score gehaald. Dat hebben we ook meegeteld. Deze merrie wordt vandaag kroon verklaard. Nummer 126, een merrie met een goede rasuitstraling, een verticale hals en een evenredige horizontaal gebouwde merrie met een sierlijke belijning. Ze heeft een sterke bovenlijn, ook een lang kruis, heeft fijn en voldoende hard beenwerk, is iets onderstandig. In stap laat ze veel ruimte zien, zou iets meer activiteit mogen ze laten zien. In draf daarentegen draaft ze met heel veel gedragenheid, heeft ook geen tempo nodig en laat heel veel balans zien. Ook voor deze merrie vandaag voorlopig kroon. Dan nummer 129, een hele jeugdige merrie met een goede rasuitstraling. Heeft een hele lange hals met een lichte hoofd-halsaansluiting. Hoofd-halsaansluiting is een langgelijnde merrie. Voldoende in de bovenlijn is, wel iets hellend in het kruis. Merrie beschikt over goede voorbeenlengte, is correct gesteld in het beenwerk, is ook hard en droog. In de stap, als ze tot ontspanning komt en in de groep rondstapt, laat ze een stap zien, de takmatige stap zien met voldoende ruimte, voldoende buiging. In draf zien we merrie die draaft met heel veel buiging in het achterbeen. Ook heel veel kracht laat zien in het achterbeen. Misschien nog iets meer de balans mag zoeken, maar wel een hele goede functionele draf laat zien. Deze merrie wordt vandaag kroon verklaard. Dan nummer 125, een merrie met een sierlijke belijning, veel rasuitstraling, verticale hals die iets dichter in de hoofd-halsaansluiting mag, die in bouw heel evenredig en correct gebouwd is, ook met veel lengte in het kruis. Het beenwerk is
correct gesteld, ook van goede kwaliteit, heel lang gekoeld. In de startplaatsen toch een iets korte stap zien, zou de pas iets meer mogen afmaken, ook iets meer de rug los mogen laten in de stap. In de draf heeft ze een hele functionele draf met een goed achterbeengebruik. Voor deze merrie geen kroonverklaring vanwege de beperktheid in de stap. Dan nummer 130, ook een merrie met een goede rasuitstraling die een lange, iets horizontale hals heeft. Is verder heel correct en sterk in de bovenlijn, voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Op deze groep 3 kroonmerries en 1 voorlopig kroon. En de 2 koppaarden 124 en 128. Die zien we dus vanmiddag terug in de kampioenskeuring. Veel kwaliteit in deze groep. Felicitaties aan de eigenaren. En ik zou zeggen, uw applaus voor deze groep stermerries 4 tot en met 6 jaar. Waarvan we dus de koppaarden vanmiddag terug gaan zien. Dick, aan jou het woord. Graag de volgende groep in deze klasse, rubriek 6D. De volgende groep stermerries. In baan 1 staat opgesteld in rubriek 8a de kroonmerries. Trace van der Marne, de kroonsport dubbel A-merrie van Tjalle. Thea van der Marne, een stermerrie uit Jasper, is de moeder. Fokker-eigenaar D. van Voeken uit Bolsward. Nummer 176, Trace van der Marne. Tjalle keer Jasper. Rubriek 6D. 132 tot en met 135. 138, herstel. 132 tot en met 138. Graag zo snel mogelijk naar de vooropstelling. In baan 1, nummer 177. Norbert keer Erik. Fokker G.H. Timmer uit Tiel. En de eigenaar is BB van Duivenvoorde uit Ommeren. Nummer 177.
Kroon dubbel A. Rubriek 8A kroonmerries. 8B, sorry, kroonmerries. Norbert keer Erik. Staat opgesteld in baan 1. ...136 uit rubriek 6D. Mare R.V. Ster dubbel A. Geboren 7 april 2020. Verwantschap 18,4. Schofthoogte 1,67 meter. De vader is Mathies 504. Moeder Nienke R.V. Een sterdochter van Harmen 424. Fokkereigenaar B.T. van der Meulen, Veenje in Garijp. Mooie cijfers ook uit de ABFP. Onder het zadel 80 punten en aangespannen 79,5. Mare R.V. Mathies keer Harmen. ...137, Marit Ietje van de Mersken. Een sterdochter geboren op 14 april 2020. Verwantschap 18,5. Schofthoogte 1,60 meter. De vader is Michiel 442, sportelite dubbel A. Moeder Ietje Hester van de Mersken, sport. Moedersvader Tjalle 454, sportelite preferent triple A. Fokkereigenaren familie Agen Okkema in Siggerswoude. Marit Ietje van de Mersken, Michiel keer Tjalle. In deze rubriek 6D, een kleine groep, 3 stuks,
Dus een vriendelijk verzoek aan de eigenaar uit de volgende rubriek 6e om die paarden ook op tijd in de vooropstelling aan te bieden. Dus 139 tot en met 145. U bent hierna, nadat rubriek 6D is besproken, bent u aan de beurt. Maar dan met een keer foto maken we dan. 133, Nel Roelofke, Tiemen keer Andries.
134, rubriek 6D, Mout van het Lansink, ster dubbel A. Geboren 10 februari 2020, verwantschap 17.2, schofthoogte 1,69. De vader is Omer 493, sport dubbel A. De moeder Pleun van het Lansink, model preferent dubbel A. Moedersvader Norbert 44. Moeders. En de fokkeneigenaar MH Lohman in Zwiggelte. En de ABFP-scores onder het zadel 77 en aangespannen 72,5. Mout van het Lansink, Omer maal Norbert. Nee, en ik die maanden in van de hoe heet het nou? En niet de contact houden. Dus ik ben 3 ja, en ook die dus ik net hem moeten wijzen. Ja, dan moet ik maar ja, dat is wel ja, maar dan moet ik net Gaan we naar 135, Marije L. Dubbel A, ster. Geboren 31 maart 2020, verwantschap 18,5%, schofthoogte 1,67 meter. De vader is Mathies 504, sportelite AAA. Moeder Anske R, een kroon met een dubbel A-merrie van Onne 376. Fokker C. Lukkes in Zonnega, in eigendom bij A. van Derper in West-Vleteren. ABFP-cijfers onder het zadel 74 en aangespannen 77 punten. 135, Marije L. Mathies keer Onne. Ida Klee.
Waarom? Oh, hier. Ja, ik heb ook nog weer op de vloer en dan een beetje naar elkaar. Dan zie je maar hebben en dan. Na deze rubriek hebben we hier nog 2 groepen kroonmerries. De jury is eruit volgens mij en dan geef ik het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Tweede groep kroonmerries. En op kop geplaatst in deze rubriek, catalogus nummer 175. Een hele aansprekende merrie met veel rasuitstraling. Zou misschien een fractie lichter mogen in de hals. Merrie die een goede bovenlijn heeft, goede kruisligging. Iets meer voorbeenlengte zou ze misschien mogen hebben. Heeft beschikt over goede kwaliteit beenwerk, correcte standen. Merrie stapt kordaat, in draf toont ze veel tact. We nodigen haar uit voor de modelverklaring. Dan catalogus nummer 174, 10-jarige merrie die ook zeer correct gebouwd is. Duurzaamheid toont in die bouw. Goede kruisligging, goede bovenlijn, royale hoeven, voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf toont de merrie veel zweefmoment, veel balans, mooi gebruik van het voorbeen. Ook deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Ja, hier ligt de scheidslijn. Catalogus nummer 177 is een royaal ontwikkelde merrie met veel behang. Met een lichte hoofd-halsverbinding. Die iets meer bespiering over de bovenlijn zou mogen hebben. Ook het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. De stap heeft voldoende tact en ruimte. De voorbeenstand zou iets correcter mogen. In draf zou de merrie wat meer in verbinding mogen blijven draven. Bedankt voor de presentatie van deze mooie kroonmerrie, maar geen uitnodiging. Dan komen we bij catalogus nummer 178. Dat is ook een merrie die duurzaamheid in bouw laat zien. Die wat rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie beschikt over fijn beenwerk. Zou iets netter in de afwerking van de sprongen mogen zijn. De stap mag wat meer ruimte hebben. In draf zouden we graag iets meer zweefmomentontwikkeling zien. Bedankt voor de presentatie, maar ook geen uitnodiging. Dan komen we bij catalogus nummer 179. Merrie die goed in verhouding staat, die nog iets lichter van massa zou mogen zijn. Goede bovenlijn, lang kruis, fractiehellend. In de stap zou ze meer gelijkheid van passen mogen laten zien. In draf toont ze een mooi voorbeengebruik, maar zou ze iets meer gedragen kunnen zijn. Dankjewel voor de presentatie. Dan komen we bij catalogus nummer 176. Een jeugdige merrie met veel rasuitstraling die wat bouw betreft iets lang gelijnder zou mogen zijn. Kruisligging zou iets minder hellend mogen zijn.
beschikt over hard beenwerk, maar is voor deze leeftijd al wel erg week gecoacht. De stap zou wat gelijkmatiger mogen zijn. In de draf toont ze voldoende techniek, maar beenwerk en bouw zijn niet toereikend voor verdere doorverwijzing. Dan gaan we naar catalogus nummer 172, een 12-jarige merrie die veel behang heeft, die iets meer bespierd zou mogen zijn, heeft een voldoende kruisligging. Merrie die zou een meer correcte bewegingsafloop in de stap mogen laten zien. In de draf heeft ze een goed gebruik van het achterbeen, mooi voorbeengebruik. Dankjewel voor de presentatie. En tot slot in deze rubriek kroonmerries, catalogus nummer 173. Een langgelijnde merrie met een lichte hoofd-halsverbinding, een lange hals. De bovenlijn mag wat meer bespierd zijn en de merrie zou wat opwaarts gebouwd mogen zijn. Het kruis zouden we ook graag wat meer lengte zien. Merrie die iets meer kwaliteit in het beenwerk mag laten zien. In stap zou ze wat meer gelijkheid van passen mogen laten zien. De draf was voldoende. Een hele mooie kroonmerrie die ook heel veel heeft betekend al in de sport. Bedankt voor de presentatie en geen uitnodiging. Felicitatie voor de 2 kopnummers die we later op de dag nog een keer zien. En bedankt aan de inzenders voor het tonen van deze prachtige kroonmerries. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze rubriek 8b kroonmerries, waarvan nummer 175 en nummer 174. Die 2 zien we vanmiddag terug bij de modelverklaring. En uit die groep worden weer paarden aangewezen voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Maar natuurlijk ook grote dank aan 177, 178, 179, 176, 172 en 173. Bedankt voor uw deelname. Prachtige kroonmerries, dankjewel. En dan gaan we door met de rubriek 8c. Hier in de baan 138, Meike van de Boetewaai, ster dubbel A, geboren op 1 mei 2020, verwantschap 18%, schofthoogte 1,63 meter, de vader Teun 505, moeder Hieltje K. Kroon, sport en preferent. Dubbel A, moeders vader. Dan hebben we dat ding even omdraaien. Ja.
Ja, de hik is die. Ja, dat is wel een hele mooie trouwens. Keer Jasper, gefokt bij H. Kuiper in Oosterend en in eigendom van de bootjes uit Hillegom. ...183, Andrea K., Kroon, Triple A, Johannes Keer Jasper. Baan 1, rubriek 8C, Kroonmerries. En uiteraard ook hier mogelijk weer ofwel een voorlopig dan wel een definitieve kroonverklaring in het geding. Maar dat horen we natuurlijk straks bij monden van mevrouw Corrie Terpstra. En uiteraard zijn ze ook nog druk in overleg. Jan Hellings, Manuel Gasseling en mevrouw Corrie Terpstra. Alle drie uiteraard bekend als inspectieleden van het KFPS. En het einde van het keuringsseizoen komt natuurlijk zo langzamerhand in zicht. We hebben nog een aantal keuringen in de nazomer en dan gaan we natuurlijk onze blik weer richten op Exlo, waar op dit moment onder leiding van de nieuwe trainingsleider Aad van Essen een groep jonge, talentvolle hengsten in de test lopen. En waarvan we natuurlijk benieuwd zijn wie uiteindelijk van die geselecteerde groep de eindstreep zullen halen. De jury is eruit. Ik mag het woord geven aan mevrouw Corrie Terpstra. De uitslag van de rubriek 6D. De uitslag van nummer 132. Een hele evenredig gebouwde merrie met veel rasuitstraling en edelhoofd. Een merrie met een hele sierlijke beleiding. Veel lengte in de hals, een goede bovenlijn ook. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap heeft ze voldoende tact, zou iets meer ruimte in de stap mogen laten zien. Ook iets meer ruggebruik mogen laten zien. In draf draaft ze met heel veel kracht. Ook zet daarbij het voorbeen ook ruim weg. Zou in het achterbeen heeft ze veel buiging, maar zou iets meer mogen dragen. Men draaft wel met een goed zweefmoment. Deze merrie heeft een ABFP-test met 83,5 punt, dus een triple A-score. Ook voor deze merrie vandaag een kroonverklaring. Ja, je hebt. Mooi hoor. Dan nummer 136, een hoogbenige merrie met veel statuur, een grootramig, ook heel veel lengte in de hals, goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Heeft veel lengte in het kruis, maar wel iets hellend in het kruis. Beenwerk is van goede kwaliteit, is iets sabelbenig in het achterbeen, maar verder correct gesteld.
In de stap laat ze een actieve en ruime stap zien. In de draf is ze opwaarts met heel veel afdruk. Deze merrie heeft een ABFP-score van 80 punten gehaald. Ook voor deze merrie vandaag definitief kroon. Dan nummer 137, een merrie die iets royaler gelijnd mag zijn, ook iets meer statuur mag hebben, wel voldoende rasuitstraling heeft. Voldoende in de bovenlijn is, maar iets kort nog in het voorbeen. Het beenwerk mag ook duidelijk iets meer kwaliteit hebben, dus ook sabelbenen gesteld in het achterbeen. Merrie laat een ruime actieve stap zien en ook een hele goede draf met heel veel souplesse, ook heel veel buiging in het achterbeen, blijft daarbij iets neerwaarts. Deze merrie heeft nog geen test gelopen. Voor deze merrie vandaag geen voorlopig kroonverklaring. Merrie moet meer statuur hebben en meer kwaliteit in het beenwerk. Open en blauw. De nummer 135. Een grote, ramige, langgelijnde merrie die veel lengte in de hals heeft. Ook een lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Heeft een goede schouderligging. Is voldoende in de bovenlijn. Wel iets hellend in het kruis. Merrie beschikt over fijn beenwerk. Is ook hard en droog in het beenwerk. In de stap is ruim en actief, maar is in de voorbeenafloop erg toontredend. In draf heeft ze een ruime pas, maar zou iets meer tot dragen mogen komen. Ook voor deze merrie geen kroonverklaring. Mooie, kwaliteitsvolle groep. Een paar kroonpredicaten dan wel. Voorlopig kroon. Wat wil je nog meer? Fijne kwaliteit hier onder deze fraaie omstandigheden te bewonderen. Die fraaie locatie van manege Gasterland. Waar wij vanaf woensdag al bezig zijn met de centrale keuring 2024 van de Koninklijke Vereniging Het Fries Paarden Stamboek. In baan 1 staat opgesteld nummer 188 DCC van de Weidewormer. Kroon AA merrie van Omer. Moedersvader is Dries. De fokker is Ed Constant uit Kwaadijk. En de eigenaar is J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. Nummer 188 DCC van de Weidewormer. Kroon AA. Omer keer Dries. Nee, doe mij maar een wijntje.
Super netjes, super netjes. Maar ja, dat is wel weer even een afzetting. Ja, maar hij is jonger dan jij. Ja. Nee, dat heb ik niet. Dat bij een autohuis is. Ja, net willen we doen, maar dat is toch volle volwassen worden. De vriendengroep van de boerenbedrijf. Een beetje, ik bedoel, dat weet je. Ja, oma wil het nooit doen. Sorry.
144, rubriek 6e. Minke VDM, ster, geboren 23 mei in 2020. Verwantschap 18,6%, schofthoogte 1,63 meter. De vader is Tiere 501, sport triple A. Moeder Amarins VDM, Ja, ja, absoluut. En dan is dit een super locatie. Ja, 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 absoluut. 145, Naomi H, ster met een dubbel A, geboren 16 mei 2020. Verwantschap 18,1%, schofthoogte 1,68 meter. De vader is Willem 508, sport triple A. De moeder Jilke Haag, een sterdochter van Maurits 441. Bokkereigenaar BHP Hendricks in Reusel. En voor de IBOP, herstel voor de ABFP, een puntentotaal onder het zadel van 78,5 en aangespannen 77 punten. 145 Naomi H, Willem 508 keer Maurits 441. Nee, maandagavond. Een hele werkweek. Ja, dat Nou, hij is op de paarden, die AWP, dat is getraind hoor. 26. Als paarden. Ja, dat is geweldig. Oh, Ben Alvin Harris. Ja. Kijk, en hij spiegelt het. Ja, niet normaal. ...140, Marin T. van de Boppelaan, ster, geboren 6 mei 2020, verwantschap 17,0%, schofthoogte 1,62 meter. De vader is Omer 493. De moeder Rix T. van de Boppelaan, ster, sport triple A, moedersvader Beert 411. Bokkereigenaren R.E. Jeertsma in Drogeham. 140 Marin T. van de Boppelaan, Omer maal Beert. Mooi hè? Absoluut goed bezig.
139. Nore van Veldhuizen. Ster. Geboren 1 april 2020. Verwantschap 18,4%. Schofthoogte 1,65 meter. Vader Diemen 503, sportelite AAA. En de moeder Ietske JS, een sterdochter van Epke 474. Fokker, eigenaar JS de Wolf in Blauwhuis. 139, Nore van Veldhuizen. Diemen maal Epke. Nog één groep Kroonmerries 8D. Maar we gaan eerst zo luisteren naar de uitslag van 8AC. En welke merries gaan uit deze groep mee naar vanmiddag voor de modelverklaring. Nummer 186 mag eentje omhoog. 186 mag 1 plaats omhoog. Hierna nog 1 groep en dan gaan we een korte pauze houden. Dan gaan we dan daarna beginnen met het openingswoord van de voorzitter. Dan de modelverklaring en dan kampioenschap merries voor de Sjees. Daarna kampioenschap 3-jarige merries, rubriek modelmerries. Dan krijgen we nog een open klasse tuigen. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, een hele mooie rubriek, deze derde groep kroonmerries. We beginnen met het op kop geplaatste paard, nummer 188. Een royaal ontwikkelde merrie met veel rasuitstraling. Met een lange hals, een royale schouderpartij, goede bovenlijn, droog beenwerk. Een stap die veel lichaamsgebruik en ruimte toont. En een hele ruime draf. Deze merrie nodigen wij graag uit voor de modelverklaring. Catalogus nummer 181 is een merrie met veel front, lange hals, die in mooie verhoudingen staat. Beschikt over keihard beenwerk. In stap toont de merrie veel souplesse en veel ruimte. In het achterbeen in de draf een krachtig achterbeengebruik met veel tact. Ook deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Dan catalogus nummer 185. Een merrie met een heel sprekend hoofd, een mooie lange hals. Merrie die misschien iets buikig aandoet op dit moment, maar wel heel goed in verhouding staat. Goede kruisligging, goede bovenlijn, voldoende droog beenwerk. Een actieve stap met voldoende lichaamsgebruik en een opwaartse draf met veel zweefmoment. Ook graag zien we haar terug bij de modelverklaring. Dan komen we bij catalogus nummer 184.
Dat is een merrie die veel jeugd uitstraalt, die rijker in de rasuitstraling mag zijn, maar compenseert in heel veel andere zaken. Een hoogbenige merrie die sterk gebouwd is, keihard beenwerk heeft. Een merrie die goed stapt en excellent draaft. Ook deze merrie nodigen wij graag uit voor de modelverklaring. Catalogus nummer 180 is een grootramige merrie met een lange hals, goede kruisligging, voldoende droog beenwerk. Een merrie die met voldoende tact en ruimte stapt, in draf goed vertrekt, met voldoende houding draaft. Ook deze merrie een uitnodiging voor de modelverklaring. Dan komen we bij catalogus nummer 186. Een merrie die opvalt met een hele sierlijke beleiding, zoals we dat graag wat betreft onze rasuitstraling zien. Veel ronde vormen, edelhoofd, mooie halsvorm, goed in verhouding gebouwd. Merrie die ruim en actief stapt, met een voldoende krachtig achterbeen draaft. Deze merrie nodigen we ook graag uit voor de modelverklaring. Ja, en hier ligt de scheidslijn. Het is een hele goede groep, maar voor modelverklaring moet alles aan bepaalde normen voldoen. En catalogus nummer 182 is een merrie die qua exterieur zeker zou voldoen. Hele mooie voorhand, lang gelijnd, correct gebouwd. Maar de merrie zou overtuigender mogen stappen voor uitnodiging voor modelverklaring. In draf toonden ze wel heel veel vermogen, mooi opwaarts. Maar helaas, vanwege de stap, geen uitnodiging. Dan catalogus nummer 183 is een merrie die iets sprekender hoofd zou mogen hebben. En ook de hals is lang, maar horizontaal gesteld. De merrie is iets naar voren gebouwd. De stap zou wat overtuigender mogen. Het is wel een merrie die heel krachtig achterbeen toont in draf, met veel tactenvermogen draaft. Dus inderdaad, dat hij hier is, dat is heel terecht. Maar voor modelverklaring komt hij vandaag wat tekort. En dan tot slot catalogus nummer 187 is een merrie die opvalt door haar rasuitstraling en zeer goede bewegingen. Hele stap met veel lossigheid, ook een hele krachtige draf. De voorbeestand is vandaag de reden dat de merrie niet wordt doorverwezen naar de modelverklaring. Ook zouden we graag wat sterker in de bovenlijn zien. Maar in beweging een hele goede presentatie. Gefeliciteerd met deze goede rubriek en een hartelijk applaus voor al deze mooie paarden. Dankjewel. Dankjewel Sabine voor de uitleg. 188, 181, 185, 184, 180 en 186 zien wij vanmiddag terug in de rubriek modelverklaring in het middagprogramma. En natuurlijk ook de dank groot naar 182, 183 en nummer 187. Een hele mooie groep merries. Maar we hopen er een groot aantal vanmiddag nog weer terug gaan zien. Dankjewel Dick. Gaan we hier kijken naar de voorlopige plaatsing. Schrijft u maar mee, dames en heren, zou ik zeggen. We moeten nog even een paar voorbrengers oversteken van de groep kroonmerries naar hier. En dan komen ze zo dadelijk binnen in de volgende volgorde. 139. 141. 144. 145. 144, een merrie met een luxe rasuitstraling, veel opzet, een verticale hals. Een hele langgelijnde merrie met een goede bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. In het beenwerk is hij correct, iets kort gekoot, maar met een goede kwaliteit. Stap laat hij een actieve en takmatige stap zien. In draf heeft hij een goede houding met een goed krachtig achterbeen. Ook voldoende balans en veel souplesse. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon.
Dan nummer 145, een voldoende hoogbenige langgelijnde merrie die een goede rasuitstraling heeft, veel front. Ook een goede bovenlijn, zou wel iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is hard en droog. In de stap is hij vandaag iets kort, zou iets meer buiging in het achterbeen mogen tonen. In draf laat hij goede houding zien, ook veel ruimte in de passie, maar zou ook hierin iets meer lossigheid mogen laten zien. Maar vanwege de toereikende punten in de ABFP wordt deze merrie vandaag ook kroon verklaard. Dan nummer 142. Een langgelijnde merrie die iets meer rasuitstraling mag hebben, iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel beschikt over een hele lange functionele hals, ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Is horizontaal in de bouw, voldoende in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap is hij ruim en taktmatig, maar zou iets actiever door mogen stappen. In draf maakt ze voldoende houding, maar zou iets meer achterbeengebruik mogen laten zien, ook iets meer draging mogen laten zien. Deze merrie wordt vandaag geen voorlopig kroon. Dan nummer 143, een voldoende langgelijnde merrie die iets opwaarts gebouwder mag zijn, die ook een hele mooie lange schouder heeft, voldoende in de bovenlijn is iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, ook voldoende lang gecoat. In stap laat ze een goede ruimte zien en voldoende activiteit. In draf laat ze wel een heel sterk achterbeengebruik zien, ook wel voldoende ruggebruik, maar zou... Baan 1, een wondervee van de Midway. Kroon dubbel A, Alwin keer Deutschen. Olivia van de Egberdina Hoeve, ster, geboren op 25 mei 2020, verwantschap 18,2%, schofthoogte 1,63 meter. De vader is Teun 505, de moeder Tjitske van de Egberdina Hoeve, ster, sport dubbel A, moedersvader Dries 421, fokker JENS Bouwman Wind in Nijeveen en in eigendom bij Suzanne Wind in Nijeveen.
het is nooit voor de september. Ja, dan prijs niet. Dus ik heb wel wat koeken gebakken. ...151. Mabien van Sinada, ster AA. Geboren 21 juni 2020, verwantschap 18,7%, schofthoogte 1,61 meter. Vader Tjebbe 500, sport AAA. Moeder Maya van Sinada, ster AA. Moedersvader Tjalle 454. Bokkeneigenaar AS Oosterbaan in Opeinde. Een hele mooie IBOB-score van 80,5 punt. Mabien van Sinada, Tjebbe maal Tjalle. Nou ja. Ja, ik kom er gewoon aan hoor, met zo'n ik ken hem even een handel gedaan. Maar die praten helemaal gevallen. Meneer Tjalke. Ja, die zitten net niet. 150. Meisje van de Stoeken, ster. Geboren 10 juni 2020, verwantschap 18,1%, schofthoogte 1,68. De vader is
Epke 474, Sport Elite Triple A. Moeder Sanne van de Stoeken, een sterdochter van Brent 413. Bokkeneigenaar Stoeterij Stoeken BV in Warten. 150 meisje van de Stoeken, Epke maal Brent. Ik zie een paar mensen die Ik heb nou die miljonair die hek altijd maken. Ik stop even met meer. Dus dat is altijd.
Echt een moeilijke naam. Maar het is wel logisch, want dan op een gegeven moment maar hij werkt en doet gaat de maan van. Soms iets uit de neus snappen. Ik denk, dit zal niet wat gebeuren. Voor mij was het hier. Ja. En ik moest mijn koffer op het vliegveld. Ja, dat is het niet. Ja. 152 Noortje van de Vijfsprong. Willem maal Gerben. En in baan 1 staat Vrouwtje T, nummer 191, een kroon triple A-merrie. De vader is Epke, de moedersvader is Tjalke. De fokker is Thijssen uit Venhorst. En de eigenaar is Lorenz Staten BV in Ede. Nummer 191 opgesteld bij de kroonmerries Vrouwtje T, kroon triple A, Epke keer Tjalke. Hallo. Heb je jou al weggestrekt? Ja, zal het. Wij zoeken al. Nou ja. Ja, ik denk dan. Er ruig in Lies op Terschelling. De overzeese gebiedsdelen in de slag. 149 Margje van de Ruigenhoeve, Jouwe maal Davis. En in baan 1 hebben we nummer 192 staan. De laatste kroonmerrie en ook de laatste merrie die we vanochtend hier aan de hand gaan keuren. Dan gaan we zo verder met het middagprogramma. Fine van de Zomerdiek.
Een kroon dubbel A-merrie uit Torben. Moedersvader is Fabe. Fokker-eigenaar H.H.M. Smit uit Wochnum. Nummer 192, Fine van de Zomerdiek. Kroon dubbel A, Torben keer Fabe. En het is onvoorstelbaar dat we in beide ringen precies tegelijk eindigen. In beide ringen de laatste merries. Dan gaan we straks in beide banen rondstappen. En dan krijgen we uitleg. Daarna gaan we de baan even ombouwen in verband met de kampioenschappen vanmiddag en de andere rubrieken. Want dan hebben we ook even pauze. Hoe heet die ook alweer? Ja, maar ook ...93, 195, 192, 191, 194, 196 en nummer 190. Nogmaals de volgende rubriek 8D, de laatste rubriek kroonmerries vandaag. 189 als eerste, dan 193, dan 195, dan 192, 191, 194, 196 en 190. Nou, dan kan ik mijn groepje ook netjes even opnoemen, Dick. Tussendoor 146, 151, 147, 148, 152, 150 en 149. Ik herhaal, 146, 151, 147, 148, 152, 150 en 149. Dat is het klassement hier in de laatste groep. Stermerries 4 tot en met 6 jaar. En we gaan uiteraard kijken wat het resultaat straks uiteindelijk op gaat leveren.
Dan geef ik het woord met alle genoegen aan mevrouw Corrie Terpstra voor de toelichting. Ja, dankjewel Henk. De laatste groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Opgeplaatst nummer 146. Een hele evenredige, correct gebouwde merrie met een hele luxe rasuitstraling. Veel front, een lichte hoofdhalsaansluiting, ook een hele lange hals, ook een verticale hals. Een merrie met een goede sterke bovenlijn, is fijn en hard in het beenwerk, ook lang gekoten in het beenwerk. Heeft een actieve stap, ook met een fijn lichaamsgebruik in de stap, is actief. In de draf laat hij heel veel balans zien, veel oprichting, heel veel kracht vanuit het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag kroonverklaard. Heeft ook een IBOP met 85,5 punt. Dus een goede gebruiksmerrie. Dan nummer 151. Merrie met een hele luxe rasuitstraling. Voldoende edel in het hoofd, lichte hoofd-halsaansluiting. Ook merrie die een hele jeugdige merrie is met een correcte bouw. Een goede schouderligging. Ook goed in de bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is fijn en droog met hele royale hoeven. In de stap laat hij veel ruimte en activiteit zien. Ook dit is een merrie die zijn bovenlijn goed gebruikt in de stap. In de draf laat hij heel veel techniek zien met een heel krachtig achterbeen. Ook veel losgelatenheid in de bovenlijn. Ook voor deze merrie een kroonverklaring vandaag. Een IBOP van 80,5 punt. Dan nummer 147, een merrie met een goede rasuitstraling, een edelhoofd, ook een verticale hals die misschien iets langer mag zijn. Het is verder een evenredige gebouwde merrie met een hele goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn, iets hellend in het kruis. Heeft voldoende voorbeenlengte, het beenwerk is hard en droog met in het voorbeen ook heel lang gekoot. Stap laat hij voldoende ruimte zien, is ook actief in de stap. Een merrie die in de draf heel veel balans laat zien met een krachtig achterbeen. Blijft er ook heel gesloten in de bovenlijn. Ook voor deze merrie een kroonverklaring. Nummer 148, een hele sierlijke merrie die horizontaal gebouwd is met heel veel lengte in de hals. Ook een lichte hoofd-halsaansluiting. Is goed in de bovenlijn. Heeft heel fijn en droog beenwerk met goede hoeven. Merrie laat een actieve stap zien met ook goed lichaamsgebruik. Is ook heel correct in de bewegingsafloop in het voorbeen. Draaft met heel veel buiging en krachtig achterbeen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroonverklaard. Dan nummer 152, een langgelijnde merrie met een goede rasuitstraling. De eerste 2 merries mogen terugkomen voor de kampioenskeuring. En dan gaan we meteen door in baan 1 met de laatste groep kroonmerries. De eerste staat al opgesteld voor de jury. Ik geef het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. De laatste rubriek kroonmerries. Wederom een mooie rubriek. En op kop geplaatst 193. Langgelijnde merrie met veel behang, veel rasuitstraling, goede bovenlijn, goede kruisligging, droog beenwerk. Merrie die ruim en actief stapt. Met een draaft met een goed achterbeengebruik. We nodigen deze merrie graag uit voor de modelverklaring vanmiddag. Het
Catalogus nummer 189 is eveneens een merrie met veel rasuitstraling, heel sprekend hoofd, mooie halsvorm, wederom veel behang, sterke bovenlijn. De merrie heeft correct beenwerk, de stap is erg ruim, daar moet hij een beetje op letten. De draf heeft voldoende houding, goed gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie zien we graag terug in de modelverklaring. Catalogus nummer 195 is een hele degelijke merrie die sterk gebouwd is. Merrie die ook helder de wereld in kijkt. Merrie die voldoende ruim stapt en voldoende lichaamsgebruik toont in de stap. Een opwaartse draf heeft met een krachtig achterbeengebruik. Ook deze merrie nodigen we graag uit voor de modelverklaring. Maar ik denk misschien daarna nog. Catalogus nummer 192. Wederom een merrie met veel rasuitstraling, veel behang. En dat is toch mooi om te zien. Er wordt wel eens gezegd, de paarden hebben minder behang, maar niets is minder waar. De merries hier zijn allemaal gezegend met veel behang. Ook een merrie die correct gebouwd is. De merrie zou misschien iets minder hellend kruis mogen hebben. Voldoende kwaliteit beenwerk. De stap is voldoende. In draf heeft de merrie mooi gebruik van het voorbeen. Veel buiging in het achterbeen, veel schakelend vermogen in draf. En deze merrie nodigen we ook graag uit voor de modelverklaring. Ja, hier ligt de scheidslijn voor vandaag. Catalogus nummer 191 is een merrie met een hele fraaie voorhand. Maar de merrie zou in de bouw, met name in de bovenlijn, wat sterker mogen zijn. Ook het kruis zou wat minder hellend mogen zijn voor aanwijzing voor de modelverklaring. Ook in de beweging zou de merrie meer mogen overtuigen. Ja, catalogus nummer 194 is ook wederom een merrie met veel rasuitstraling. Dus ook een hele terechte kroonmerrie. Voor model echter doen we weinig concessies meer aan het exterieur. Ook deze merrie zou wat sterker in de bovenlijn mogen zijn. Iets meer lengte in het kruis mogen hebben. En zou ook wat overtuigender mogen stappen. Merrie die wel opvalt met een hele opwaartse draf met een mooi gebruik van het voorbeen. ...196, wederom een rastypische merrie die voldoende hoogbenig is, droog beenwerk heeft, die vandaag in zowel stap als in draf meer mocht overtuigen voor aanwijzing voor modelverklaring. En tot slot, ik blijf in herhaling vallen, wederom een hele rastypische merrie met veel behang, een heel sprekend hoofd. Merrie die iets naar voren gebouwd is, die in de stap wat meer tact mocht tonen en in draf het achterbeen iets resoluter onder de massa mocht zetten. Maar een hele mooie rasvertegenwoordiger. Geen uitnodiging, maar wel bedankt voor de presentatie hier. Hele mooie rubriek, allemaal zeer rastypische merries. Met de eerste 4 uitgenodigd. Gefeliciteerd. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze laatste groep kroonmerries. Rubriek 8D. 193, 189, 195 en 192 gaan wij vanmiddag terugzien in het middagprogramma voor de modelverklaring. 191, 94, 96 en 190. Ontzettend bedankt voor de deelname. Een hele mooie groep paarden. Dan zijn we op dit moment zover dat we dus overgaan zo naar het middagprogramma. Maar we gaan eerst even een half uurtje pauze houden. En dat betekent dat we om 2 uur weer beginnen met het middagprogramma.
Ja. Dan hebben we nummer 170, Femke van Hendriksiem. Dan hebben we nummer 174, Terza van Jensjeplits. Nummer 175, Tjalda van Belstrum. Nummer 180, Emily. Dan krijgen we nummer 181, Bernau van de Heddershoeve. En nummer 184. Nummer 184, Ela Sterre van de Mersken. Dan hebben we deze groep compleet. We laten niet alle 14 in deze rond stappen. We doen het in 2 groepjes. Ze gaan nu individueel voor de jury. En daarna willen we graag de volgende groep in de baan. En dan als ze allemaal gekeurd zijn in de kleine driehoeksbaan, gaan we zo straks nog een keer rondstappen in de grote kampioensring. ...166 Franke Nanneke, Ster AA. Inmiddels vanmorgen kroon geworden. De vader is Hessel, de moeder is Nanneke P. Een model sportmerrie van Onne. Fokker-eigenaar J. Peters uit Hoge Loon. Nummer 166. Dan mag de volgende wel meteen klaarstaan, nummer 170. En we hebben graag, ja, de jury wil graag dat de paarden rustig voorgesteld worden. Dus het liefst 1 aanjager en niet meer aanjagers langs de zijlijn. En als er straks model verklaard gaan worden, dan mag u uit uw dak gaan. Nummer 170, Femkes van Hendriksiem. Een kroon AA-merrie. Uit de combinatie Alwin Deutschen. Fokker-eigenaar H. Akkerman uit Rotsterhouwelen. Dan mag de volgende groep ook al wel naar de vooropstelling komen. 185, 86, 88, 89, 192, 93 en 95. En dankjewel voor de presentatie van Terza. Ja, 75. Bartele keer Olof.
Oude. Nummer 180 staat opgesteld voor de jury. Deze groep komt zo niet direct naar de individuele presentatie weer terug voor stap. Dat doen we straks met z'n allen, met z'n 14. Dus nog 2 in deze groep. En dan willen we graag de volgende nummers 185, 86, 88, 89, 92 en 93, 95 in de vooropstelling. Stellen om zo rond te stappen. 184, Ela Sterre van de Merksen. Kroon Sport AAA. Johannes Kit Torben. Gefokt en in eigendom van Ago Okkema uit Siegerswoude. Ik wist niet of je het al wist, Marieke, maar hij is nu van jou, hoor ik net van Agen. Dan krijgen we de tweede groep merries die uitgenodigd zijn voor modelverklaring. Nummer 185, Diana van Kippenburg. Nummer 186, EKV van de Midwaai. Nummer 188. DCC van de Weidewormer. En van nummer 189, Vardouw van de Ridderrijk. 192, Fine van de Zomerdijk. En dan 193, Elbrich van de Hellershoeve. En nummer 195, Elena af Albigaard. En dan hebben we deze groep ook weer compleet. En wanneer deze groep individueel gekeurd is, gaan we heel snel even het hekwerk eruit halen en gaan we over naar de grote kampioensring. En dan komen alle 14 merries weer terug in stap in de baan. ...185 Diana van Kippenburg, Kroon AA, Marcus Keer, Meeuwis, Fokker-eigenaar H. Eppinga en JG Eppinga, Oude Middendum.
Krijgen we nummer 186. EKV van de Midwai. Kroon de Bla. Epke Kejerke. Fokker-eigenaar R.H. Veenstra uit Surhuizen. Nummer 186. Van de Weidewormer, Kroon dubbel A, Omer, keer Dries. Fokker, E.A. Constant uit Kwaardijk. En de eigenaar is J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. Nummer 188. Krijgen we nummer 189, Vardo van de Ridderriek. Kroon triple A, Epke keer Eibert. Fokker-eigenaar A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. Nummer 189 staat opgesteld voor de jury.
De fokker is Tutri Albigaard. En de eigenaar is Stal Berkmeer uit Opdam. En dan hebben ze allemaal zo gehad. Zo, de jury heeft ze alle 14 nog eens bekeken.